Zondagmiddag vond het afsluitende concert van Nederlandorkest Roy plaats. Door het enorme animo werd er, noodgedwongen weliswaar, direct die middag nog een tweede concert gehouden. Nou, dat is een project wat in Friesland is ontstaan. En die mensen die zeggen eigenlijk, we willen volwassen mensen die nog nooit gemusiceerd hebben de kans geven om te ervaren hoe dat is om meteen samen muziek te maken. En ook mensen die dat in het verleden al eens een keer geprobeerd hebben of gedaan hebben, kijken of ze het nog leuk vinden. Ik heb eerst zeg maar de verenigingen gepolst, willen jullie dat? Daar kreeg ik oké op. Toen heb ik Friesland gebeld, willen jullie een keer een ochtend komen om uit te leggen wat het is? Nou, en dat deden ze zo enthousiast dat 10 verenigingen gezegd hebben, wij willen dit gaan ondersteunen. En die ondersteuning hebben we natuurlijk keihard nodig, want dan moeten instrumenten, lessenaars, hulpmuzikanten moeten er komen. Ja, er zijn natuurlijk heel veel dingen wat geregeld moeten worden. En dat hebben we uiteindelijk is er een werkgroep gekomen en die hebben het verder allemaal ook geregeld. Wij hebben het zeg maar vertaald naar de 10 Venrijse verenigingen en het Venrijse muzikale deelnemersveld, zeg maar. Dus we hebben geprobeerd om mensen die ooit misschien de ambitie hebben gehad om muziek te gaan maken, maar dat nog nooit, om wat voor reden dan ook, gelukt is, die kans te bieden. Dus heel laagdrempelig, denk ik, geweest om muziek te leren maken. Ze hebben een instrument gekregen. Ze hebben een klapper gekregen. Er zijn mede-orkestleden, zeg maar, ondersteund door hulpmuzikanten van alle verenigingen. En een dirigent die dit volgens mij fantastisch heeft geleid. Dus ja, voor mij is dit echt een heel geslaagd project. Ik had van tevoren echt niet durven hopen dat het al zo'n geheel zou zijn eigenlijk. Dat je echt muziek aan het maken bent, want dat zijn we wel echt al aan het doen. Zeg maar via is er reclame gemaakt en op het moment dat we de eigenlijke PR in gang wilden gaan zetten, was het al bijna vol. Dus we hebben amper PR hoeven maken. Het was echt geweldig, ja. En ze hebben in totaal 10 repetities gehad onder leiding van José Bartelsboom. En ze gaan dus, ik heb met José afgesproken, ze gaat laten horen wat er in die 10 repetities allemaal is gebeurd. Dus ook het allereerste begin. En natuurlijk, waar we mee geëindigd zijn. En dan kan het publiek, die kan ook horen van nou in het begin was het nog eenstemmig, makkelijke noten. En langzaamaan wordt dat steeds moeilijker. Ze kunnen ze dadelijk allemaal horen. We laten een beetje van alles wat horen hoe we begonnen zijn. Simpel muzieknoten leren, zeg maar. Dus dat was al heel wat om geluid uit je instrument te krijgen. Dus dat was een beetje het startpunt eigenlijk. En vanuit daar zijn we steeds meer gaan leren over muziek. Meer verschillende noten, rusten, dynamiek. Hoe de andere instrumenten klinken. Want je kunt natuurlijk je eigen instrumenten leren, maar je zit ook in een orkest. En vanuit daar zijn we gewoon liedjes gaan spelen. Dus dat zijn eigenlijk hele simpele liedjes, maar die wel al heel leuk klinken. Tot nu toch ook al best wel ingewikkeldere nummers met dynamiek en crescendo's en tempovertragingen. En we gaan dus proberen om in maart met de muzikanten die dat willen in dit orkest om daarmee verder te gaan in Tutti. En we zijn al aan het kijken of er een NTOR 2 kan komen na de zomervakantie. Dus we zijn op veel vlakken al bezig zeg maar, om vooruit te denken en misschien kan het voortgezet worden. Mocht je interesse hebben, dan staan wij daar heel erg voor open. Ik denk dat dat ook vrij snel wel weer vol zal zitten, net als deze editie. Daarom juist ook willen we het nog een keertje doen om toch mensen het plezier van muziek maken over te dragen eigenlijk.